Ja, dat vind ik altijd even leuk. Vertel een verhaal, want er komt een concert doen, een heel bijzonder concert, en dat is Nijeweken. Ja, Nijeweken vreed, dan hebben we een prokkelconcert in Dokkum. 10 juni, 11/8 in de Fontein. En mag ik het al vertellen wat er gebeurd is? Ja. Oké, want het is trouwens een prokkelconcert van 50 mensen met een beperking en 50 mensen zonder een beperking. En dit hele concert wat wij doen, daar had natuurlijk een voorstukje gewoon. We hadden 2 hele sneuren oefenen met een ander. En inmiddels is het hele gebeuren nomineerd voor de Gouden Prokkel. Dus wij binnen enigst uit Friesland die genomineerd is. En daar ben we natuurlijk al heel trots op vanzelf. Applaus even! Maar dat is nog maar een nominatie. Dat is alleen maar een nominatie, maar dat is voor u al goud. Ja. Ja. Maar stel dat je hem winnen, wat dan? Zullen we dan weer? Ah ja. Geweldig. Nou, hoe vies dat? Misschien krijg je hem wel een prijs. Oh, dat vind ik hartstikke leuk. Ja, leuk nog? Ja. Daar doe je het voor. Ja, toch? Ja. Is er al lang is dit een bestaande groep waar je altijd maar oefenen of is het alleen voor het prokkelconcert? Nee, we hebben een bestaande groep. We hebben heel veel mensen hebben nou, die zitten er vanaf het begin bij en de rest die net erbij kwamen. Hoe is het? Gerrit. Ja, ik ben alleen maar weten waar ik praat. En hoe is het? Gent. Een beetje al zenuwachtig voor Nijeweken? Een beetje wel. Nou, ik vind het dood, denk ik. Een podium en dan maar spelen. Ja. Was toch bot oefenen, denk je? Of haast het er al in te zitten? Ja, ik ken het wel aardig. Nou, we zullen aan jaren. Dat zou wat wezen. Een grote prijs winnen, een groot concert. Je wordt wereldberoemd. Dat zou wel mooi zijn. Zullen we eerst noemen de Kobe? Ja, is goed. Ben je er al je klaar voor? Ja. Hoe heet het? We beginnen even simpel, want dan kunnen uw vingers even warm worden. Dus we beginnen met een kort jakje. De Notenkrakers! Hoe gaat het? Goed. Ja, hè? Ja. Zijn we een beetje voortspelen? Ja, een beetje. Wat een best wel prachtig hoornkleed. Je hebt hem al hier trouwens. Ja. Zwart bloesje, een mooie peerse strik. Had je normaal gesproken een strik voor of net? Nee, normaal net. Dit is echt een heel bijzonder moment dus. Ja. Hartstikke leuk, want ik ga even naar die bofvrouw daar. Nou, bist u wat tevreden? Jawel. Ja. Ga je goed oefenen? Ja. Want je had een noten van je, maar je ziet al je kleurtjes op. Dat had wel nodig dus? Dat heb ik wel nodig, ja. Ja. En bij jou kleurken, je hebt een bepaalde toets of zo? Ja. En ben je nog tussen bezig of doe je dit vooral met de groep? Ik oefen thuis ook. Ja, dat gaat de prototype in zitten, hè? Valt wel mee. Oké. Ja, als het maar leuk is. Als het maar leuk is. Kobi, het lijkt mij geweldig om met deze groep te werken. Ja, dat is super. Ik doe het nu inmiddels een jaar of 9. En nou, eigenlijk vanaf het begin, het is gewoon geweldig. Je krijgt heel veel energie van dit soort mensen, hè? En muziek is, ja, het is de taal om mensen los te krijgen, hè? Ja, absoluut. Absoluut, ja. Welk nummer game waar nou? Wij gaan nu spelen My Heart Will Go On. Live in Noorderwind!
Fantastisch. Applaus voor jezelf even. Ja. Wat maar dat lekker werden. De zenuwen onderuit. Lekker spelen. Dit kwam uit de film van de Titanic. Hast de film was jongen trouwens of niet? Nog nooit, nee. Dat is een mooie film. Ja. Hast toen, ik kom even bij die. Hoe is het? Ik heet Gepke Veenstra, ik ga hem op DVD. En moest ik een beetje goelen aan het einde of net? Nou ja, ik heb de trein wel wat in eigen, want ze reiken beide in het water en de jongen reiken daar. Dus dat moest ik wel een beetje hem goelen. Doe hoe ze hem net met de zin dus. Nee, ik heb een stikje zoen, maar net helemaal. Oké. Nou, het is een mooie film. Een tranentrekker. Maar alle films, dat hakt mijn hartje ook, maar die hoen, die baas daarvan reiken daar en dat hoentje dat wordt heel hard oplijst. Dus Echt een filmliefhebber. ik ben echt een filmliefhebber, ja. Is net op DVD, dan zie ik wel films op televisie. Zus je wel eens films? Jawel. Wel, wat is die favoriete film? Even zien, hè. Ik hoe valt die ek. Hast leuk spelen? Ja, prima. Heel goed. En ik ben af van de kooi. Dank. En hoe is het? Vrouwtje van de kooi, ik ben aan mee. Leuk dat is het eerst. Goed, ik ga nog even naar Kobita, want na je week is het Gruttefeest in Dokkum. Meid zit er nog even schaamteloze reclame voor als worst. Waar is het? Hoe laat begint het? Vretejoenen, 10 juni in de Fontein in Dokkum. Om 11:08 begint het. En het is ook nog gratis. Ik ben er echt bij. Dankjewel. Succes alvast. Tot na je week. Hoi.